Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en ik moet zeggen ook de oorlog in Rusland. Want Oekraïne weet de oorlog nu ook naar Rusland te brengen. Afgelopen nacht is er een enorme droneaanval van de Russen in Oekraïne geweest. En daarbij zijn zowel militaire doelen als veel civiele doelen geraakt. En de Russen gebruiken die civiele doelen puur als een soort terrorisme en mensen daar bang mee maken. Oekraïne doet het anders en Oekraïne heeft iets unieks gedaan. Dit is nog nooit eerder gezien in de wereld. Geen enkele wereldmacht heeft dit ooit een andere wereldmacht aan kunnen doen. En Oekraïne is geen wereldmacht. Dus dit is echt wel, wat er nu is gebeurd, is uniek te noemen. En er is een aanval gedaan op de strategische vliegvelden van Rusland. En die aanvallen zijn op minstens 5 vliegvelden geweest. En een van de vliegvelden bij Moermansk en een andere vlakbij Mongolië. Dat is 4300 kilometer vanaf de Oekraïnse grens. Dus dat is werkelijk enorm. En dan moet je weten, luchtafweer is volledig, maar dan ook volledig naar Oekraïne gebracht. Elders bij Moermansk, maar ook in het Verre Oosten, ook bij die strategische vliegvelden in het oosten, is geen luchtafweer meer. Want alles is nu rondom Oekraïne gebracht, want Rusland komt gewoon luchtafweer tekort. Wat heeft Oekraïne gedaan? Die heeft onder meer met vrachtwagens de drones naar die vliegvelden toegereden. Dat is een 1,5 jaar voorbereiding geweest. Die vrachtwagens zijn daar naartoe gereden. Die hebben die drones losgelaten en die drones zijn een klein stukje gaan vliegen naar de vliegvelden. En wat is er gebeurd? Ze hebben tenminste 40 strategische bommenwerpers geraakt. En dat betekent dat Rusland zijn capaciteit om kernwapens met vliegvelden te brengen kwijt is. Vrijwel geheel kwijt is. Want 40 bommenwerpers raken betekent dat je de kern van je bommenwerpermacht kwijt bent. En ze hebben gewoon alle vliegtuigen die ze konden vinden op die vliegvelden hebben ze weten te vernietigen met die drones. Een unieke situatie die niet was verwacht door de Russen. Er is nu dus een spoedvergadering in Moskou in het Kremlin. Want dit is voor de Russen een vernedering die gigantisch is. Ik verwacht ook dat er een wraakactie gaat komen. En dat er enkele ballistische raketten op Oekraïnse steden afgeschoten gaan worden. Uit pure onmacht van de Russen. Want dit is de vernedering zoals je die niet had verwacht. De kern van je kernwapenvloot, de vliegtuigen daarvan, die weten te vernietigen. Dit is iets, ja, dat is dus echt nog nooit vertoond. En ja, je moet het Oekraïne nageven, ze weten iedere keer weer te verrassen. Dit is een verrassing, dit is de nachtmerrie voor het Kremlin. Hier word je gewoon te kakken gezet. Hier sta je gewoon met de broek op de enkels midden op een plein. En ja, dit is de ultieme vernedering van Rusland door Oekraïne. Ja, dat gaat zijn gevolgen hebben. Ik verwacht dat er wel wat steden hun centrum kwijt gaan raken. Dus als je in Oekraïne zou zitten, dan zou ik nu vooral niet in het centrum van een stad gaan rondwandelen. Dat lijkt me niet verstandig, want er gaat nu wel wat komen. Maar dat is pure onmacht van de Russen. Want ja, Oekraïne heeft het toch voor elkaar gekregen. Dit is werkelijk uniek. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je eraan. En druk dan ook op het belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Waarom laat ik trouwens geen beelden zien? Nou, die moet je gewoon zelf zoeken. Die kan je vinden op Telegram, die kan je waarschijnlijk snel ook vinden op YouTube. Maar die moet je zelf even zoeken. Daar heb ik nu geen tijd voor gehad om dat te doen. Dus ja, zoek dat zelf. Vandaar, maar het is wel belangrijk om te weten dat dit is gebeurd. Dit is werkelijk echt ongelooflijk. Heb je je abonnement al? Ga dan ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken en tot de volgende keer. Houdoe!